stiervaders van dit moment. De fokkers van Goldwyn zijn Terry en Mark Beattie van het Brediel Fokbedrijf. Het zijn mannen die koeien en stieren benaderen zoals u. Mannen die koeien willen die hard werken, gezond zijn, lang meegaan en mooi zijn om naar te kijken. Precies zoals de Goldwyn-dokters. Ze functioneren onder alle omstandigheden. Het zijn koeien die voldoen aan de eisen van de moderne melkveehouder en hij maakt ook een groot aantal zeer speciale koeien. Vandaag de dag is Goldwyn nog steeds een verhaal apart. In Nederland kende Goldwyn aanvankelijk de nodige criticasten en tot de dag van vandaag zijn de mensen die deze mening hebben toegedaan zeker nog niet tot 0 gereduceerd. Maar inmiddels is Goldwyn de nummer 8 op de Nederlandse N4-ranking en de nummer 1 stier als het gaat om een stier die voor melk, vet en eigen positief scoren en op alle ter zake doende managementkenmerken zoals gezondheid, vruchtbaarheid, geboorte, kloongezondheid, celtaal, melksnelheid, persistentie en laadbaarheid niet alleen maar positief, maar echt beste cijfers laten optekenen. Of zoals Jeff Butler van Butlerview in de USA door Bergwesteldijk optekenen, Goldwyn is een van de beste stieren in de moderne Holstein-fokkerij. Ik moet er niet aan denken wat de fokkerij had gestaan als hij niet was geweest. Ik ben van de start. His science over James, but even more important is the influence of Goldwyn on the global Holstein breed, together with his well-respected colleagues Shuffle and Owen. The impact of Goldwyn is on the male side as well. Many Goldwyn sons from many different companies are at the top of the rankings, popular with a wide variety of breeders and well respected by the industry. The Gypsy Grand family has in the meantime influential male offspring, like Fine Scott. Dat is nummer 582, 114 uurtje 255 van de familie Loenhout-Jansen uit Rinsenbeek. Proficiat. Oké, je moest even twijfelen. En toch uiteindelijk deze keuze gemaakt. Ja, de ene koe met de meeste finesse, zeker qua kwaliteit. Fantastisch kruisbaar, waar tegenover enkele andere